€6,05 alstublieft. Succes, hè? Ja, dankjewel. Wij zijn de 16 maart. Nee. Je kunt nog niet geen afscheid. Nee, maar wij blijven wel komen natuurlijk. Ja. Nee, en bedankt voor de commentaar. Graag gedaan. Hoe vaak zie je dit naar de waan? Nou, nog een paar weekjes denk ik. En dan is het gebeurd. Ja, dan is het echt gebeurd, hè? Ja, dat viel wel wat vreemd. Maar ja, we zullen stoppen met de zaak. We hadden er thuis over gehoord en het is een familiebedrijf. Heel lang, vijfde generatie. Maar op een gegeven moment hebben we gezegd van ja, wat willen we? Willen we langer op het eiland blijven? Of willen we met onze opgroeiende band mee naar Squallen? Die gaan op Squallen in Dokkum. En nu in Ljouwert. Ja, dan zou het wel heel mooi wezen als ik wat meer tijd voor de band hier. Maar de nieuwe man is er, of vrouw is er wel? De nieuwe man of vrouw die is al aangesteld, alleen die is er nog niet. Nee, nog Komt niet, over maar hij 2 is weken. wel aangesteld. Dat is een hele geruststelling. Ja, zeker. Ja, dat sluit niet als een boom, want dat verwachten net niet. Zo, er komt dat er eens een keer een moment komt van waar zal de winkel opvolgen, maar zo. Nee, dat weer breaking news weer dat op het eiland, de echte eilanden Westerbroeken. Ja, het wie trending topping nice op het eiland. Dus je krijgt naar je baas. Ja, dat is heel. Dat weer een pint lief. Ja, maar ja, goed. 3 generaties zeg ik meemaken, dus het gaat om. Ik kan nu bijhouden. Nee, maar wij zijn er nog tot en met 16 maart. Nou ja, je maakt het even een plakje aan. Hè. Je bent 43 hier bij de familie, zeg maar zeggen. Hè. Het is een familiebedrijf. Ja, dan gaat nog niet eens. Komt er zomaar een vreemde, een Hollander. Die mag voor een Fries leren, ja toch? Het had 98 jaar het hier een winkelwijn onder de Norme Schut. En ja, ik kreeg zowat een heilige lint van mijn zoon te heer dat wel eens voor jou die keur. Nou, toen zit ik wel even stil op een bak. Nou ben je al 5e generatie, skut. Komt het aan om dan te stoppen? Eerst is dat heel moeilijk en heel zwier. En ik van ja, schande. Maar we praten erover. En hij zei, jongen, lust dus, het leven hoort net op. Nee, dit houdt op, de winkel gaat gewoon terug. En over een nieuwe ondernemer erin. En Maar net een skut. Nee, maar wat er staat, daar gaan wij wel om mij werken. Ja. Het roken me wel. Ja. En mijn wiefek, je had ook altijd in het bedrijf werken. Maar wie snapt het wel? Want wat raakt je dan benammen? Ik heb wel eens een keer gezegd, ik roon uw trouwweek net meer op mijn oren tegels. Ik kom op een andere manier in het bedrijf. Je rent net meer op je eigen tegels. Ja. Ik ben nog een week aan de gang van de Waal. En dan hebben ze vrij. Dan ga je hier zo'n 14 dagen en dan komen ze hier te gaan te verhuizen. Nou ja, Maar dat werd voor die wel even eeuwig. Je hebt dus Edwin, zijn heid en zijn paken Ja, maken. ziet ze. Ja, en voorop, alle treien. Ja. In treinzondag ben ik hier kwam. Nou ja, dat weer een beetje familie nou, dus ik krijg de winkelschwallen gewoon. Jongen, kan je even helpen, we gaan naar je winkel bouwt. Nou, ik zei, kom wel even. Ja, dan tref je hier een eilandse schoon en dan trouw je mij. Ja, dan blijf je hangen. Hè? Dan komt het er bijna en dan wil je eilander mij. De winkel is verkocht. Ja, viel wel goed. We hadden hongens gekocht in Ljouwert en daar zitten we nog een paar weken. En eerst denk je van, nou ja, worden we daar wel gelukkig in, maar we zitten een prachtig mooi plakje ontwetter en nou, bij Sjuf daar vaker het wetter als hier. Oh, de eilanders zeggen, ik hoop net dat ik u de dik hoef. En mijn zoon hier vrijwillig u de dik. Maar ik snap het. Maar het was net, ik heb wel eens gezegd, je moet de mie van het eiland overdragen. Ik ben hier geboren en ik heb hier altijd werken. Ja, ik wil hier graag blijven. Ja. En Aartjo zonde, wat verwacht ze jou? Om het oren van de dik. Ja, ik verwacht je het wel. Wat zie je allemaal dwang met die vrije tijd? We moeten aan boordje komen, denk ik. En we gaan vistijger. En ja, goed. Eerst tot rust komen en dan aan het werk. En altijd nou 2 dagen in de week of 3, misschien wel 4 uur. Maar geen zo'n dagen in de week weer. Dat hebben we zijn, dat willen we net, want we willen direct voor de band wezen.
Ah, goeie. Wilt wat? Jawel hoor. Prima. Mooi wat met pakken nou, dus En wat is dit voor een mooi systeem? dit is een telewassysteem. Je kun je, nou ja, voor tot 11 en 15 meter kun je pakken, zeg maar, ramen. Heel hoog. Het is carbonsteel, dus nou ja, veilig. Zeg maar. Is het net zwierwerk? Nee, valt hem met. Hij rust op het glas, dus op zich valt dat mee. Ja, dus maar ja, de auto's hè, dan moet je die er langs willen, dat is wat vervelend. Ja. Ja, wij moesten er niet eens al even onder toch? Ja, daarom. Ja. Ja, maar het is beter dan op de ladder. Als je hier staat, dan rijdt je van de sok af. Dus dan doe ik het liever hiermee. En is dit nou jouw eigen uitvinding? Nou nee, dit is in Engeland en Amerika hebben ze dit een beetje uitgevonden. Dus dat is een beetje, daar komt het een beetje weg, dit systeem. En het komt steeds meer op voor de glazen wassers. Ja. Het is veiliger omdat je ook maar tot 10 meter op de ladder mag tegenwoordig. Dus ja, het is veilig. Ideale uitkomst. Ja, daarom. Ja. En hoeveel huizen mast jij nou in de straten? Aan de overkant. Hè. Ik heb al een paar. Goeiedag hoor. Ja hoor, dat kan. Ja, dat ligt eraan, maar ik heb hier de pizzeria en andere huizen ook nog wel, dus genoeg. Gaat goed met de zaken? Gaat goed, ja. De glazen wasserij, dat gaat best. Ja, maar niet klagen. Nee. Heel soort succes. Ja, is goed. Bedankt hè.